Ljocht als verbinding, dat is het watskip van Kleurrijk Friesland. En Sandra Rosa leidt u waarom. Wat zal het nieuwe klimaatakkoord betutten van jou en van mij? Ik praat erover met Tweede Kamerlid Jacques Monas. Die hem Joert ook inzetten voor de voedselbankactie. En het Omroep Frieslandgebouw is daarvoor het epicentrum. En Miranda Werkman is in de radiostudio. Miranda, ja, de actie die rint nou een week en ik ben echt heel benieuwd. Hoe volle is er intussen gebracht? Ja, het is tijd voor een tussenstand, want we binnen een weekend nou officieel uiteenzet met die actie samen voor de voedselbank. Hier in de radiostudio is het druk ondergang en ik brek Sammer in. Bij Wijstra op Woi. Ik heb de microfoon nou dus ik ben live op de radio. Hey Harm, leuk jongen. Ja, leuk, maar ik zit krijg in mijn slotstik. Maar ja, goed, alles voor de actie denk ik, hè? Alles voor de actie. Ze wie samen voor de voedselbank, samen die uitslag bekend maken. Ik heb de papieren, Harm. Kom er even bij staan. Ik heb papieren. Lieve Scott, maar die voor mij wel even broeken. Ja, maar ik kan mijn eigen lezen beter lezen, denk ik. Want ik kijk om het rekken niet best. Oké, dat vind ik heel mooi. Dan jou Ja. die gewoon het wordt. Want Ja, hoeveel je er binnenbracht om nota? 306 dozen. 8264 producten. En dan komen Zo. we op een bedrag van, en dat mij ook nog eens eens. €14.461 en 70 cent. En dan ben ik altijd benijd, is dat dan meer dan van hier? Want zo zit ik een beetje in mijn koor. Ik wil meer. Het ben 55 dozen meer en als Santje 144 producten meer. Yes! Dus, Dat is goed nice. we gaan de goede kant uit. Maar dit is nog net het eindbedrag, hè? Nee, nog Lang niet. Nog lang niet. We beginnen nog tot vrij Troja. Dus er mag nog wel wat bij. Volle meer, maar erbij. Dus kom naar de studio en breng je producten. Oké, Kom maar. Harm en Miranda Tiegertek. We komen aan nog even bij die waarom, Miranda. Ja, de voedselbankactie. En Jacques Monas, jou had de hele dag geholpen hè, bij de voedselbank in Drachten. Klopt. Wat had je er die in? We zijn eerst met de chauffeur meegeweest naar een ROC in Drachten. En die hadden ook weer voedselpakketten ingezameld. Dus die hebben we daar opgehaald, in de wagen geladen en teruggereden naar het voedselverzamelingspunt. In Smallingenland is echt een verzamelpunt voor heel veel voedselbanken door heel Friesland. Dus Er zijn trouwens beelden van, hè? Kijk hier. Oké. Monas in actie. Ja. Gemaakt trouwens door Ridi Bauma van frieslandactueel.nl. Maar waarom zet je je in voor deze actie? Ja, kijk, dit was op de Friese Poort in Drachten, vlak waar ik zelf ook wel naar school ben geweest. Het is ontzettend belangrijk dat mensen die in de problemen zitten, en sommige mensen zitten bijvoorbeeld even in de problemen in de schuldsanering, kunnen met heel weinig geld toe, of hebben maar heel weinig geld. En die krijgen met zo'n voedselpakket, ben je toch snel 40, 50 euro verder. Want dan gaan 2 mooie volle tassen mee met vis, met vlees, met brood, met groenten. En dat is gewoon hartstikke goed om mensen daar even in te helpen en om daar extra aandacht voor te vragen. Ja, en bij Joet vooral de PvdA's, hè, die echt actief binnen. Ik zeg Joet Ekka Lut Jacobi. Ja, ik hoorde het van collega dat hij ook al op pad was. Dat wisten we volgens mij niet van elkaar, maar dat is ook maar heel goed. Je moet gewoon proberen allebei los van elkaar je zo goed mogelijk daarvoor in te zetten. En dat zullen anderen van andere partijen ook doen. Ja, en elke die denkt van, ja, Jacques Monas die zal alle dagen wel in Den Haag zitten. Maar dan ben je gewoon in Friesland dus. Ja, nee, dat valt reuze mee. Afgelopen vrijdag ben ik de hele dag langs bedrijven in het midden- en kleinbedrijf in Friesland geweest. Bij Langhorst, bij Veenstra Transport in Heeg. Dus nee, we zijn voortdurend op pad om in gesprek te zijn, weer nieuwe dingen op te halen, problemen op te zoeken. Kijken wat we daar vervolgens, als we naar Den Haag gaan, morgenochtend zit ik in de trein in Den Haag. Dan gaan we kijken wat we kunnen doen met wat we hier in Friesland allemaal tegenkomen. Goed zo. Nou, eerst eventjes hoe de klimaattop, want die wie verzeilt het Oude Wico in Parijs. Laten we eerst even zien naar de belangrijkste dingen wat eruit kwam is. Il confirme notre objectif central, vital même, de contenir l'augmentation de la température moyenne bien en deçà de 2 degrés et de s'efforcer de limiter cette augmentation à 1,5 degré, ce qui permettrait... Ja, Jacques, je bent Tweede Kamerlid. Ja. Je hebt wijn in je portefeuille. Wat betekent dit nou eigenlijk van jou en van mij? Nou, ik denk dat we daar de komende jaren, morgen niet, maar we zullen de komende jaren daar steeds meer van gaan merken. Maar wat dan? Nou, je zal zien dat de huizen waar je in woont, als je bijvoorbeeld in een huurwoning zit, zal je zien dat je huis steeds meer verduurzaamd gaat worden. Er komen zonnepanelen op je dak te zitten, of de gevel wordt helemaal veranderd, er komt heel veel gevelisolatie in. Je zal anders met water omgaan, er komen andere materialen in. We gaan toe naar situaties dat je eigenlijk geen energierekening meer in je huis hebt, omdat alles verduurzaamd wordt. Dus dat is al één ding. En dat is heel erg belangrijk, want er is in Friesland, we hebben hier ook veel huurwoningen.
corporaties die daarin willen investeren. De regering heeft daar veel geld voor vrijgemaakt. Dus ik denk dat dat gaat versneld door. We lopen in Friesland voorop met heel veel nieuwe technologieën, ook met onderzoeken. Wetses in Leeuwarden is zo'n voorbeeld. We hebben hier windenergie, we hebben hier biomassa. We doen onderzoek bij de Afsluitdijk naar getijdenstroom. Dus Friesland heeft een soort van voortrekkersrol. Ja, die lopen, dat is een van de provincies die echt voorop loopt. En ik zou zeggen van dit is ook echt een kans. Veel werkgevers die normaal gesproken niet zo voorop lopen in de milieulobby. Die zeggen, ja jongens, de tijd over van milieulobby's en milieuorganisaties en geitensokken, dat is allemaal voorbij. Dit is big business geworden. Want we moeten naar een andere economie toe. Naar een economie die zichzelf qua energie redt. Dus we zullen steeds meer naar auto's toe gaan die elektrisch worden. Dus misschien dat je volgende auto hybride is, maar daarna kan ik je de verzekering geven, rij jij een elektrische auto. Dat geldt voor mij en dat geldt voor de meeste mensen. Dat gaat allemaal veranderen. Maar dus toch, ook garages moeten gaan veranderen. Ja, maar 2020 je dit pas zien. Dus we hebben nog wel even. Ja, we hebben nog wel even, maar tegelijkertijd doen we het in Nederland op dit moment niet zo goed. Dat zeg ik ook een standje naar het kabinet waar wij ook van deel uitmaken. We lopen een beetje achter. Dus er moet echt in Nederland een tandje bij. Vanaf 2021 gaat dat al wel in, maar we hebben de komende jaren ook al hele strenge doelen hier in Nederland gesteld. En wat ik al eerder zei van die woningen. Ik ben in woningen geweest en dan kom je in een straat dat vroeger leek op een jaren 60 woning. We kennen allemaal die bloemkoolwijken wel. Als je daar nu komt, dat is een heel project, dat heet 0 op de meter. Daar wordt een huis helemaal opnieuw gekat. Dan wordt er gewoon een nieuwe gevel tegenaan gezet. Er komt allemaal elektronica in. En dan aan het eind van de dag, binnen 2 dagen, is die woning helemaal opgeknapt. Maar zit er ook geen energierekening meer op. Dat is een enorme verandering. Dat is ook goed voor mensen. Hè? Het is niet alleen maar voor het milieu. Het is goed voor de portemonnee. Want je energierekening gaat verdwijnen. Ik woon in een huis, er zit geen gas meer in. Ik heb geen gasrekening meer. Alleen nog maar een rekening voor de elektriciteit. Oké, dat is bewust. Ik had de mazzel dat de vorige eigenaar... Nee, maar mijn buurman die heeft er allemaal zonnepanelen opgelegd. Die is gewoon gaan uitrekenen. Als ik ze er nu opleg, heb ik binnen 5 jaar dat terugverdiend. En daarna ga ik gewoon verdienen. Want ik heb gewoon geen rekening meer. Dus het is gewoon... Uiteindelijk is het... Je ziet altijd wanneer gaan die dingen werken. Als het goede doel... En een beetje geld verdienen en geld overhouden als die bij elkaar komen. En dan zijn wij als Nederlanders op ons best. Ja, ik wil even naar mevrouw Rosa. Ben je ook een beetje milieubewust? Ja, zeker een beetje milieubewust. Zonnepaneel? Ja. Ik bedoel, had jij het al? Elektrische auto? Nee, dat heb ik allemaal nog niet. Maar ik probeer wel zuinig met energie om te gaan. En probeer ook de kachel altijd een graadje lager te zetten. En probeer ook altijd... te denken in combinaties als je iets gaat doen, als je boodschap gaat doen. Nou, wat kan ik nog meer doen, zodat je ook energie kunt sparen. Dus op die manier ben ik wel mee bezig, ja. Ja, en eigenlijk wat ze nou in Parijs ook zeggen, we willen eigenlijk de opwarming van de Ierde net meer met 2%, want dat wie het eigenlijk eerst. Het is nou maximaal 2%. Het 2 graden. 2 graden, sorry. Ja. 2 graden. En het leven nog oorlog eigenlijk. Ja. Hè? Is dat ook realistisch? Ja, dat is heel moeilijk in te schatten. Ik denk, er zijn altijd mensen die zeggen het gaat niet ver genoeg. En anderen zeggen van nou, ik weet niet of dit wel gaat lukken. Ik denk dat we hier nu wel op een goede middenweg zijn uitgekomen. Dit is wat we nu met elkaar aankunnen. Je kan wel zeggen het moet sneller, maar zo'n omslag kost heel veel geld. En dat hebben we ook niet direct op plank liggen. Ik denk dat iedereen wel zegt, we hebben afscheid genomen van een economie... waar we aan gewend zijn geweest, die verslaafd is aan fossiele brandstoffen. Die tijd gaat echt langzaam voorbij. En ik denk later, als we erop terugkijken, dan moeten we hopen met elkaar, dan moeten we allemaal meewerken dat dit het omslagpunt is geweest. En nogmaals, het is echt niet meer zo van, oh jeetje, nou moet je er koud in je huis gaan zitten. Nee, dit wordt gewoon de nieuwe toekomst. Dat je warm in je huis zit, terwijl je er ook nog geld aan verdient. Tuurlijk. We gaan weer naar Miranda, want Miranda zit intussen, volgens mij in de grote voedselbankstudio, tussen alle bananendozen. Volgens mij roept ze nou al naar bananen. En zij hoort dus deze week alle dagen op de hichte van wat er al hier binnenkomt. En waar ik dan wel nieuwsgierig naar ben, Miranda, wat wordt nou het meeste binnenbracht? Ik ben nou krijg even maar de ries aan de gong om die te sorteren. Dus daar komt volgens mij aardig wat van binnen. Maar ik kan denk ik beter vragen aan Hilda de Koning. Ik zit daar trouwens een heel soort chips lezen. Dat vind ik dan wel weer lekker. Maar goed, daar gaat het nou even niet om. Wat voor producten komt er nou het meeste binnen, Hilda? Nou, tot op heden eigenlijk de mayonaise en de sauzen. Mayonaise? Ja, maar je wilt toch ook een beetje iets lekkers bij het eten hebben? Ja, tuurlijk. Het moet toch niet flauw zijn voor smaak? Dus je moet smaak geven. Dus een sausje erbij is heerlijk. En waar hem nog vooral verlet van? Nou, zoals gewoonlijk babyvoeding, hè? Ja, hè? En Olverie bijvoorbeeld, want een kindje blijft niet echt altijd een baby. En het blijft duur spul. En zeker als je weinig te besteden hebt, ben je daar heel blij mee. Nou,
Nou, dan heb ik wel goed nieuws. Want rondom uit de provincie worden de producten hier naar de studio gebracht. En soms die dan hele spul ik even op. En zo wie ik van de morgen in Koudem. Daar op het vakantiepark De Kuilaard. Daar is het nou net druk met toerisme. Ze hebben wel druk om te verbouwen. Maar de kampwinkel die is dus al een skofje dicht. En daar wieren nog wat producten. Nog pakken snert en koffie en dubbel fris. Wat is dit? Drinkyoghurt. Drinkyoghurt. Ja. Alles erop en eraan. Babyvoeding zelfs. Heb je dat ook? Ja. Ah, kijk. Na het seizoen gaat de winkel dicht voor een half jaar. Dan gaan we altijd even balansen. Dat doen we altijd met alle medewerkers. En dan gaan we kijken wat het begin van het volgende seizoen wel haalt en niet. Is het moeilijk om daar elke keer dan weer voor in te keepje? Nou, daar beginnen we dus pas net mee. Maar dat is best wel lastig. Dat is je eerste seizoen? Tweede. Maar de winkel deed Romke en Hieltje is altijd nog. En nu doen we het zelf. Het is toch wel even lastig om het allemaal een beetje... Ja, denk ik, chips op een camping, dat rek het toch wel op? Klopt. Maar als je gewoon heel veel inkoopt en aan het einde blijft er net wat over, ja, is net zonde. Maar zo maken we de andere mensen blij mee. Ja, toch? Ja. Babyvoeding, zit dat er vaak tussen? Nou, net zo volle. Nee, kun je wel broeken, hè? Ja, zeker. Nee, het komt wel... Ik wil even een datumsje. Ja. 16 februari, ja, dat kan prima. Dat kan prima. En waarom jou hier met nou in de voedselbank? Wat is hier een gedachte erachter? Wij kunnen niet meer echt goed verkopen, hè, omdat het het eind van het jaar niet meer haalt. Het begin van een nieuw seizoen. En ja, waarom dan niet iemand anders er blij mee maken, denken we. En ik denk dat er heel veel mooie producten zitten. Lekkere soep, een beetje pindakaas. Ik denk dat mensen... Slagremmen, babyvoeding. Ja, alles zit erbij, dus ja, hartstikke lekker. En als iemand anders er blij mee is, zijn wij ook blij. Dat vind ik mooi. Top. Daar word ik blij van. Mooi zo. Nou, binnen er producten bij, ik heb die babyvoeding even gecheckt. Dat wie februari 2016, dus dat kan, hè? Ja, dat kan zeker nog. Want hoe zit dat met de producten en de houdbaarheidsdatum? Want dan ziet ik spul bij van januari 2016, dan denk ik, ja, dat kan prima. Nou, dat kan op zich wel, maar dat gaat wel gelijk naar de voedselbank. Want de houdbaarheidsdatum is nog zo kort, dus het moet gelijk uitgegeven worden. Dat bewaar je net tot je alles compleet is in de actie kleren, zodat het gelijk voort om uitzuitel te worden. Inderdaad, want kijk, het moet ook nog gebruikt worden, dus dan kan het al tegen de datum aankomen te zitten. Dus het moet echt op tijd weg. En gooi je dan ik spul wel eens voort omdat het oerdatum is? Wat is je advies daarin? Nou, meestal is het kwestie van kijken, ruiken en proeven. En dat bepaalt eigenlijk of het gegeten kan worden. Dus niet zomaar weggooien. Nee, je hebt er een ontheffing voor, hè? Ja, dat klopt. Dat hebben alle voedselbanken van de Voedsel- en Warenautoriteit. Ja. Dus wat zou je nou kijken, ruiken, proeven? Helemaal. Dat is een goede tip. Had je nou bij de voedselbank zitten of net? Waard voor u een week lang nou roemkomen maat van een voedselbankpakket die wij trouwens als omroep om hebben. Dat is Reinoud Ritsma. Hij is ambassadeur van de voedselbank. En doet ik hem bellen, hij is zanger trouwens van Vangrail en presentator van Jack. Doet ik hem bellen van, zoest dat zitten, was die uitdaging aan? Hij zei, voort een dadelijks jaar nog, voordat ik uitpraat weer. En hij begon ik voort een dadelijks op pannenkoeken. Nou, dit is de hele week in Bient zien dagboekverslag van een week lang voedselbank. Daarheen, we binnen correct thuis uit de studio. Ik ga Sander bij me. We gaan pannenkoeken eten. Pannenkoeken. En wat hebben we voor ingrediënten? Ah ja, uiteraard eieren. Ja, die moest je nog keertje, maar ik ga vanzelfs 30 euro bij mijn voedselpakket krijgen. De mix. Ja, de mix, die zit in het pakket. Spek, cheese, kaneelsuiker en een beetje olijfolie. Zo, 2 eieren erin. Hier de pannenkoekmix. Hoppa! Nou, Sander zal het spek even bakken. Nou, op hoop van zegen, vriend. En dan doe ik hier. Hij is wel een beetje zwart. Voor mij wel hoor. Ja, de eerste dag pannenkoeken dus van Reinoud. Ik ben benieuwd hoe hij het er de rest van de week van afbrengen zal. Ja, en morgen is de wet toch, Miranda? Daar hoort dus de hele week op hechten, hè? Ja, zeker, Arjen. Ik hou je hem de hele week op hechten van de voedselbankactie. En op meestal nog producten. Kom naar de studio en kom het inleveren of meld je actie aan. En dan kom je het misschien wel op, Helly. Hartstikke mooi. Ons vieren Miranda Werkman. Heel wat oors nou, want een moslim, een katholiek, een hindoe en een boeddhist kuieren terug Ljouwert.
Het is net het begin van de mop, maar de opzet van een kleurrijke wandeling. Stichting Kleurrijk Friesland organiseert die een paar keer in het jaar. En Sandra Rosa, welkom nogmaals, vastzitter van Stichting Kleurrijk Friesland. Ja, misschien een domme vraag van mij, maar wat doet je in stichting eigenlijk? Wij proberen allerlei activiteiten te organiseren om mensen dichter bij elkaar te brengen. En waaronder kleurrijke wandelingen, maar ook organiseren ook kleurrijk vieringen, maar ook dialoogbijeenkomsten. Net als onlangs hadden we in de week van de dialoog hadden we ook overal in Friesland dialoogtafels, waar mensen ook weer aan tafel proberen te krijgen. Maar kleurrijke wandeling is ook een van de activiteiten. Ja, maar die kuiertocht, dat doe je hem ook al rond 20 jaar, toch? Ja, dat doen we wel, ja. Klopt. En wat is dan het verhaal daarachter? Om mensen met elkaar in gesprek te laten komen tijdens de wandeling. Ook kennis te maken met elkaar. Ook een andere gebedshuis te bezichtigen. Maar mensen komen niet zomaar bij een andere religie binnen. Terwijl dat eigenlijk wel mogelijk is. Maar dat weten mensen eigenlijk niet. En middels die wandeling laten mensen kennis daarmee maken. En eigenlijk deuren voor ze te openen. Die heel vaak gesloten zijn. En wij mochten een keer mooi. Met die kleurrijke kuiertocht. Ja. En we hebben de meesten gevregen om een weeskuur te spreken voor Takomir, voor het naaien hier. En ze hebben licht mijn naam, het licht om het licht oer te brengen naar elkaar. Wat is daar de symboliek van? Nou, licht verbindt altijd en licht brengt weer licht in de duisternis. En het heeft een symboliek in elke religie of levensbeschouwing. Komt licht altijd terug. Straks in het christendom met kerst komt licht weer terug. We hadden straks onlangs Diwali-feest vanuit het hindoeïsme. Daar komt licht in terug. En bij de jodendom waar het licht hebben opgehaald, dat Chanukka-feest. Nou, daar ontsteken ze ook het licht. En zo heeft iedere religie, ook het boeddhisme kent het licht. Overal waar wij dan komen, zien wij licht terug. Oké, nou we mochten mooi, maar de kuiertocht, kunnen we even in de sjen. Is iedereen er klaar voor? Ja. De boodschap die de lichtjes uitstralen is triomf over vrijheid. Van vrijheid over tirannie, van goed over kwaad, van recht over macht en licht over duisternis. Ik weet niet of ze aanblijven, maar... Nou, welkom allemaal. Het is van verschillende culturen, van verschillende landen, zeg maar, die hier komen, dagelijks gebed doen. We hebben net het lichtje hier neergezet en jij zou het lichtje brengen naar het Dharma-huis. Ja. Islam betekent vrede. Wij hopen dat iedereen, met welke achtergrond dan ook, op deze aarde met elkaar in vrede leeft. Dat is vanuit onze hart, vanuit mijn hart in ieder geval, de wens. Welkom in het Dharma-huis. Ik wou een kleine 3 minuten ademruimte doen. Alsjeblieft. Mogen alle levende wezens in veiligheid leven en mogen alle levende wezens in vrede leven. Op deze dag van de gerechtigheid heet ik u allen van harte welkom in de Bonifatiuskerk. Wij hebben ons hier verzameld bij Maria. Zij is de helper. Zij is er als bemiddelaar tussen ons en Jezus. Mijn wens is dan vrede en gerechtigheid voor alle mensen, voor iedereen op de hele wereld. Wat hebben jullie gemeen met elkaar? Dat we mens zijn. Ja, hij vraagt het. Ja. Maar waarom is religie dan nodig als het voor zoveel oorlog zorgt? Wacht even. Religie is een moeilijk woord voor verbinden. Religare. Verbinden. We moeten ons zoals nu ook omhelzen. Dus altijd positief blijven. En het zijn alleen maar heel kleine groepjes die kwaad overdenken. Dus als wij met z'n allen heel groot blijven. Ja, ik zit er zo naar de Sjen en het valt me op dat de woorden vrede en veiligheid heel vaak voorkomen in die weesken. Ja. Meestal vielen haar blijkbaar kwetsbaar, onveilig.
Ja, maar meestal heeft het te maken met onbekend maakt onbemind. Hè? Mensen kennen elkaar niet, durven elkaar de hand niet toe te steken, waardoor die onveilig gevoel ontstaat. Maar als je bedenkt dat je de ander gewoon de hand toe kunt steken en het is weer dan aan de ander om de hand weer te aanvaarden of niet, dan maak je wel verbinding met de ander. Dus het kan heel dicht bij je komen als je de wil hebt om met de ander kennis te willen maken. Ja, want het is meestal natuurlijk ieper voor de dialoog. Ja. Ik kan me vaststellen, je bent ook wel een beetje naïef wezen. Of een echte naïef is een verkeerd woord. Een echte idealist wezen om dit te doen. Nou, ik denk het niet, want zo laat je wel zien dat het mogelijk is. Als je dat nooit laat zien, dan gebeurt er ook niks. Dan blijft die angst en dan groeit het angst steeds meer. Maar als mensen bereid zijn om dat te laten zien, dat het wel mogelijk is en dat de ander geen kwaad in zich heeft, dan breng je mensen dichter bij elkaar. Oké. Jacques, wat denk je, hoe zit het met de integratie in Friesland met name? Nou, ik denk dat je het vergelijkt met bijvoorbeeld de Randstad. Ik heb hiervoor in Amsterdam gewoond. Dat is wel heel anders. Ik bedoel, we hebben in Friesland is toch de dominante groep. De overgrote meerderheid zijn toch autochtone Nederlanders en Friezen. Dus ik denk dat kan ook wel eens moeilijker zijn. Hè? Want de minderheid is veel kleiner. Als je met een grote minderheid bent, dan voel je je natuurlijk meer op je gemak. Want je hebt meer mensen met dezelfde achtergrond. Dus het is misschien wel in Friesland juist om de opgave om de kleine groep die van een andere afkomst is, om daar juist nog meer respect mee om te gaan. Want ja, die zijn echt op zichzelf in een verder toch behoorlijke een Friesland als provincie, wat toch veel meer lijkt op het Nederland van de jaren 60 en 70. En als je vergelijkt nu de Randstad, mijn jongste zoontje voetbalt weer in een team in Amsterdam. Nou, ik geloof dat hij met nog 2 andere jongens de enige autochtonen zijn. De rest is Turks, Antilliaans, Surinaams, Marokkaans. Dus daar zie je dat het heel anders is. En toen hij hier bij RSC voetbalde, was hij, ik geloof dat er 1 geadopteerd jongetje rondliep. Maar dat was het wel zo'n beetje. Ja. En wat verneem je dat ook? Ik bedoel, van de acceptatie is in Friesland, die is er wel? Ja, die is er wel. Ja, tenminste, ik voel mezelf wel zeer welkom overal waar ik dan kom. Maar het komt ook omdat mensen je dan kennen. Dat is alles, als mensen je maar kennen. Ja. Onbekend maakt onbemind. Ja. En als je mensen je maar kennen, dan... Dat is die eerste stap. Mensen moeten je kennen. Zo gauw mensen je kennen, dan kennen ze de persoon daarachter ook. En dan maak je makkelijker contact met mensen. En zolang dat er niet is, want als ik ergens kom waar mensen je niet kennen, dan merk je wel weer een drempel die je overheen moet. Ik steek altijd mijn hand uit. Ik zeg, ik maak gewoon kennis met de mensen. En dan merk je dat mensen dan ook op de een of andere manier toch weer verbinding met je zoeken. En dat is natuurlijk die achterliggende gedachte van de kleurrijke kuiertocht. Ja. Nee, we beginnen op naar het einde van deze uitzending, maar ook naar het eind van het jaar. Hè. En dan worden we alweer wat melancholisch. Hè. En dan vregen we de gasten ook van een badskip. Hè. Net ook om het joch trotte Jan, zeg maar. Is er nog een badskip zonder de politiek en de peilingen erbij te beloeken? Ja, ik wou als boodschap, ik wou eigenlijk met een hoop uitspreken dat mag ik er 2 doen? Of ja, natuurlijk. Nou, eigenlijk mijn echte boodschap is dat gewoon, of hoop, is dat Cambuur gewoon in de Eredivisie blijft. Laten we even de belangrijkste dingen op een rijtje zetten. Ja. Het tweede is, dat is misschien ook wel goed in wat we vandaag besproken hebben. Ik was vandaag bij die voedselbank in Smallingerland. En die man die heeft een hele hoge energierekening, die voorzitter van daarvan. Er zitten koelcellen in, gaat heel veel energie doorheen. En die wil zonnepanelen op zijn dak hebben. Maar de provincie werkt niet mee, dat schiet niet op. Dus misschien zit er een aannemer te luisteren, of de provincie te luisteren. Jongens, maak er nou werk van. Als je als aannemer nog een beetje extra winst hebt gemaakt, of provincie, kijk nog even goed in de spiegel. Ga naar die man toe, zorg dat er zonnepanelen op dat voedselcentrum in Smallingerland komen. Dan heeft hij een lage energierekening. En we doen het aan de duurzaamheid in het kader van de klimaatconferentie Parijs. Dat is wat ik hoop. Super. Tierentank. Nee, we binnen terug in het Tierentank. Jacques, Sandra, bedankt voor je komst. Bient vregen trouwens de vertegenwoordigers van de Fjouwe Geloven wat haar een week is van het nieuwe hier. En deze week ben die aan het eind van Bient waarom te zien. Nogmaals, dank voor je komst. Ons vier van nou nog een hele gezellige jong dag. De boodschap die de lichtjes uitstralen is triomf over vrijheid. Van vrijheid over tirannie, van goed over kwaad en licht over duisternis.